ja, dat gaat ze door. Maar wat doe je dan als je van Helje ziet? Een pensionade ophalen, dan ga je met pensioen. En de pensionado is dat die meneer hoor? Nee, dat gaan we ophalen. Oh, die moet je nog ophalen? Als het toevallig doet, En de Travis heeft het kerkje zelf gemaakt. En nou duidt het kerkkind niet meer. Dus we hebben alles al geprobeerd. We kregen hem niet meer uit. Je god, is dat ding gans vanuit Helje hier naartoe gereden? Ja, zo weet het. Ja, dan is de accu leeg. Ja, dat dacht ik. Man, en benzine, jong, benzine. Op benzine? En een dieselmonteur hè, met een benzineauto, dus dat kan nooit goed gewoon. Wie is de grootste techneut? Die gaan we nou ophalen, onze pensionada. Oké, dus jij ziet allemaal van Helje en de pensionado, dat is een vriend van ons? Ja. En een vriend? Ja. Want je ziet allemaal een vriendengroep eigenlijk? Ja, zeker. Hoe lang al? Al lang. Ik denk al een uurtje of 6. 50 jaar. Een uurtje of 6. Ja, en dat helpt binnenkort natuurlijk op. Ja, nou overdag. Als je nou wel hoe dat je. Wie het een goede man? Joop Knippenberg. Joop Knippenberg. Joop van de Knip. Joop van de Knip. Ja, dat is dukker als je Knippenberg hebt. Dan dat is makkelijker. Dat is makkelijker. En waarom is dat goede man dan in Kessel-Eik geworden? Als hij vrienden woont zo niet werkelijk wonen. Hij werkt in Kupers en Kessel. En dat is zijn laatste werkdag. Ja, dat heet er En ook. die gaan we nou ophalen. En hij heeft 45 jaar gewerkt in Lubbers. En nu gaan we hem ophalen. Als ze 45 jaar ergens werkt, dan heeft van die spreuken hè, van ik mag blij zien dat ik hier werk, of wie wordt het dan? Ze mogen blij zien dat ik hier werk. Ja, die dingen wel. Ik deed het laatste. En dan zullen ze blij met hem geweest zijn. Het was een topmonteur. Het was het is er nog steeds eigenlijk. En wat, zonder nog even namen van bedrijven te noemen, wat monteerde je dan? Vrachtwagens, nou, daar gaan ze in. De vrachtwagens. Monteur van die vrachtwagens. Oh, dat bedrijf. Dat bedrijf. Ja, die hebben er nog al gehad. Die hebben er nog ritwagens, kijk ik zeggen. Dat hebben we nu meer gedaan, maar het Kessel-Eik is maar een transportbedrijf. En Joop van de Knip, hè? Beschrijf hem eens. Wat is het, behalve een goede monteur, wat is het? Een goede lubbers. Eigenlijk een goede lubbers. Annelies vertelt dat. Dat is een goede golf hoor. Dat is die vrouw, hè? Dat is een vrouw, hè? Dat is die vrouw. Nou ja. Annelies? Ja. Hoi, Annelies. Annelies van Joop. Ja. Ja, dat is koude handjes mee. Goeie hè? Ja, maar ik heb vandaag, ik heb in de week gezeten. Wat ik zoek. Ik heb er niet gezeten. En ben je een goede man? Ben je hiking hoor. Ben je hiking? Ja. En is dat een beetje is dat vertrouwd? Is dat een veilige... Nee, ik bedoel niet van handtastelijkheden. Oh nee, oké, ja. Qua chauffeurskwaliteit. Nee, prima, ging geweldig, ja? Ging goed. Ja. Geldt niet als de Max Verstappen van Helje. Nee, dat is veel anders. Nee, dat is goed gewoon. Dus prima. Hè? Hey, en je ziet al hoe lang vrienden. Ja. Waar is dat en wanneer is dat ontstaan? Goeie vraag. Met bouwen van carnavalswagens of zo? Nee, heel weer terugkomen. Gewoon, ja. Misschien al 40 jaar geleden, 45 jaar geleden. Voor mensjes met voetballen. 40 jaar geleden, dan denk ik aan babymassage. Nee. Je ziet iets ouder, hè? Je ziet net 64 en 40 jaar geleden van, dat is wel 25. Ja, dan denk ik toch weer aan maar je weet het zelf eigenlijk niet meer. Ja, wel. Kwamen bij jij en altijd. Klasgenoten. We beginnen de discotheek bij Apollo. Oh, dan moeten we weer zeggen dat de kroeg gaat. Ben je ook in de discotheek? Ja. Bestaat die nog? Wel. Die discotheek? Oh ja! Want we mogen geen namen nemen, maar dat is de... Apollo van Vreugde, ja, dat bestaat toch niet meer. Nee. Dat mogen we zeggen toch? Dat bestaat niet meer. Ja, vroeger ging ze, als ze dan nog... Naar de pool en dan eerst de cupje en toen naar Apollo. Door het toe hebben ze het Juist. Cupje bestaat als zodanig ook niet meer. Nee, dus... Daar waren nog stieën toen er nog discotheken waren, hè? Ja. Maar wij zitten wel met een kapotte keer. Ja, wie gaan we dat oplossen? Ik heb geen trek ook. Wat bleef? Er is geen trek ook, Nee. het is een stukje per se een trek. Nee. Ja, daar zitten we. We en moeten hem nou oké, jij zou hem dus met het golfkerken op gaan halen. Ja. Als wij nou
Want dat is een goede monteur, hè? Dit Ja, ook. dan Dus, werkt hij ja. niet monteur. Kunnen we niet een rol spelen in dit verhaal? Noemen we dat toch zien? halen. Ja, kunnen we hem niet gewoon halen? ja. Onder een of ander... Ja? Ja, doet het met. Is dat een leuk idee, Heike? Hartstikke goed bedoeld. Denk ze, Annelies, dat hij met ons meegaat? Maar, Als we, ja. ja? Ik wil zeggen, een MAN-wagen zit kapot dus even de weg. Moet zeggen, hoe hoorder springt er zo in bij jullie? Een MAN. MAN, nee joh, MAN-monteur. Ja, MAN, oké. joh. Oh, ja, hij is er hoor, vrije recht door iets zo de maas in. Daar zitten. Daar zitten. Maar daar is het. Wat, als we Als we ik heel wil de even met strollen... komen, zal ik even met rijden? Ja? Ja, Dan kom. wordt wel krab achterin, Ben. Doe maar een smaal. Nee, maar dit Nee, die doet het niet. Nee, Dan houden we het op. ik Nee, fiets wel even mee dan. rijden we nog? Ja, we rijden nog, hè? Nee, niet meer. Ja, maar de tijd zit er nog niet op. Hij is hem toch niet goed gezet, of wel? Oh. Zit er nou wobbly shots in? Ah. Dan zien we wel gewend van. Dus dan maar... Hey, ga eens aan de kant. Oké, ik kan achterop. Ga eens aan de kant. Ga je daar achterop weer mee? Hoe lang duurt het? Nee. 3 Maar wacht, minuten. ik wil eerst nog Halve even het... kilometer. ik wil eerst nog even het... Wat was eigenlijk de bedoeling geweest als dat ding het had gedaan en je wordt dan... opgehaald, hè, door Ja, de en- verrassing is dat. En dan het Dan vervolg. waren wij naar de pleisterplaats gewoon en dan gaan drinken. Hè. Einde. Door 4 of We beginnen met einde. Oké, en doorheld het scenario een beetje dat op. weten we gar niet, maar we hebben geen strak. Want ik kan me Is door dat- alle keng op. Oké, geen iets ceremoniemeester. Even nou wel. Even. Dus dat komt Nou- wel maar goed. Nou is dat, Annelies, nou is dat zijn laatste werkdagen. Ja. Gaat hij het door zwoer meekregen? Als hij 45 jaar dat werk heeft gedaan? Ik denk het wel, het zal wel winnen zien. Hè? Dus ja, zien wel. Dat zou wel even moeten beuken. Als we pech hebben, kunnen we dadelijk met de fiets hier op. Ja, dan is ze weg. Oh, want wie laat is daar afgewerkt? 4 uur. Oh, maar de wedstrijd- Vivo, hoe laat leven we? 4 voor half 4. Oké. Is dat een man van de klok? 4 voor is 4 voor? Nou, nee, dat niet. Nee. Ja, de laatste dag kunnen we nou hier ook zeggen. Dat heb ik niet mis, want de fiets hangt zo. Ja, maar ook nog wel handig om te weten. Zit er op het werk immers in het complot? Nee, Niet? Dus die weten ook van niks? Die weten van niks. Dat was mooi geweest met die keer aan kan varen. Als je nou die kant op gaat, hè, en Ja. je gaat halen, dan staan we hier met dat ding. En dan zien we wie het was. Ja, dan kan je hem er naartoe douwen, of niet? Ja, dan is geen enkel probleem. Oké. Nou, over de... Hey, die heb ik straks ook al gezien. Gaan ze dan we proberen hem nog een keer. Als ze maar Oppassen, ja, als ze proberen. lukt, dan lukt het. Hij heeft hem zelf gemaakt, dus dat zal nou toch wel. Oh, hij heeft hem zelf Hij heeft gemaakt. hem zelf gemaakt. Ja? Ik geloof niet dat we een goede chauffeur hebben nodig. Ja, dan ligt het over. Hè. Kan ze zo'n ding verzoepen? Dat hebben we al een paar keer gezegd. Dat zou je toch wel een klassieke fout zien, hè? Ja. Dan wordt het op gemaakt zien. Ja, waarom dat niet? Maar Heike, zo'n golfkerk, hè, dat is toch bedoeld voor mensen die tegen een belke aan kunnen houden? En die... Dat moet toch idioten zieker zien, zo'n apparaat, of niet? Wie ik altijd in die golfkerken. En als ze hem zuus, dan snapt ze over hem. Zeg dat nog één keer voor het geluid. Ja, dat is goed. Nou, niet als ik dadelijk de minst populaire van het... Ja, dan kunnen we Dat wel is zien. sowieso al, dus dat mag niet doen. Ik vind wel altijd... Er zit neem ik aan een accu in, hè? Dat helpt hem er nog lang vol. Een goede nakkie. Nee, nakkie. Dit is Die heb jij je op erin gezet. Dat niet. Dat is de enige, daar moet niks aan doen. Wat zal dit nou gaan doen als ze dadelijk pensionado is, Annelies? Golven, kerkje misschien. Kerken maken. Kerken maken. Ja, weer Oké, een nee, denk ik. kerken maken, kwartiertje. Golven. Beetje, denk ik. Zijn er ook nog dingen die het samen doet en leuk vindt om te doen? Fietsen. Huh? Fietsen. Ja. Oké. En de rest vertellen we niet. Nee, de rest Dat vertellen is we niet zo goed voor natuurlijk. Nee. We zien wel. Nee, dan zou je bij over een dan, uur of 2 terug moeten komen als er wat beren zitten, of niet? Maar dan duurt het ook uit, dat zeg je niet. Hey, dan moet wel iemand zo'n passeren. Ja, wat gaan we nou doen? Ik fiets wel net. We fietsen wel even met. Wacht, zit onze titel al op?